In de omgeving van Dampreto is vanochtend een kaiman van meer dan 3 meter aangetroffen. Op dat moment was de beest bezig een hond aan het verorberen. Volgens dierendeskundige Sten Ignacio gaat het om een wat ouder exemplaar en dat is te zien aan de lengte. In de omgeving van Dampreto hebben mensen de afgelopen periode vaker aangegeven dat ze hun hond niet meer konden vinden.